geïllustreerd. Wie is er met een kerk? Een paar vergettingen. Hoi! Hoi! Daar hebben jullie goed gezien. Hoe ze maar, kerk, ik hou het niet meer. Dan wil je het goed. Dat neem maar, tje. Wie moet er weer vies en griezel? Doe het, hè? Wie? Ik, hè? Godverdomme, hoe in de wagen, kom er goed, go. Wegwezen, nee. Zullen jullie stukken? Wie is op een vluchtstrook? Ja. En een goeie avond, heren. Godverdomme, weg met stinkbeest. Nesgal, terugkomen. Hé, hey, chef, schiet er hem maar zelf op. Ja, ik heb een gafslinger in het assortiment. Ik heb pedigree, dentasticks, markiesjes. Ja. Maar een schone jukkel, wat geeft dan neer met? Ja, die jukkel heb ik nog van het asfalt moeten plukken. Oh man, als ik dat toch niet hoor. Och, schijnt. Dat is krijgende woorden. You have broken the chain of order. You must be judged. Chef. Hey, daar komt dat poetsbier van. Die poetst dat heen en door, man. Is goed, kerel. Zal ik beginnen met die puzzel langs mij? Welke? Deze. Hey, ben je krank of zo, hè? Ik weet hoe je woont. Dat is toch zuiver en wat sigaal. Je zegt het eens, kerel. Stoel uit via puut, kerel. Hoe weet je dat ik sigaal heet? Hoe ken ik je mee van? 1945. De oorlog, wat is dat mij? Zo'n meisigaal. Maar Frans, waar is die vandaan? En de koeien. Oh, oei. Geert in nog een viltje liggen. Oh, jong. Geen dit godverdomme neem, jong! Oh ja, moeten we nou eens kijken naar een blinkende blaffer. Hé? Dat is godverdomme een neusje van de zaal. Jo van het! Jullie pakken! Oh, dit doet het zoer van zo'n bal. Oh, dat glas in bereik, mijn kerel. Het is een gekko. Oh! Godverdomme, die hier maar alles! Godverdomme, ik stuur die rekening van Biele! Hé hey jongens, iedereen verzekerd, als er wat gebeurt, dan heb je geen bodem op de snor! Is dit die buurzel wel bloed? Jongen, als je geen vervoer nodig hebt, dan komt er maar naar Leverhaag! Wij hebben alle wagens! Ja, dat zal best zien, maar ik ga niet zo snel als deze! Hé, hey, maar vriendje, hoe rekende jij af? Hoe betaalde jij, hè? De kiezer mij geen pfennig, dat zweer ik dit toch! Ik schiet er in die flikker! Hoe maat, je doet ook zelf pijn! Jongen, wat heb je op de balie liggen, kerel? Kijk eens goed! Judas! Oh wee! Jongens, ik ben een hoes. Haaie. Want hoe ik hier behandeld word, ken ik godverdomme niet mee met mijn verstand. Hey, wat was het van de middag? Nog geen hallo? Wat van de middag? In de auto? En ik heet tegen mij. Sorry, kerel, had ik niet gehuurd. Maar, jij kent even Hoebe toch wel of nee? Merk je van de broekhuizel die? Jij kent hem. Ik zie die in de storm onder het viaduct. Die vlucht in de wagenkel en schoon als die is, peert in daartussenuit. Ja, dat is hem met schoon in. Dus ik daar achteraan, peengas en zo hard als dat ding liep. Vrong ik mee door die buchtkel, links, rechts, ho, ho, ho. Maar toen schrok ik mee toch, door logen van die veerkensruggen. Lieve god. Echt hoor. Ik was al neer daarheen, loepen door mij van die mensen en erop te rennen. Misselijk een helmboer. Ik keek zo. Ijskoud, werd wel. En die vent was kwaad, kerel. Niet te filmen. Maar goed, dus ik joeg gewoon verder.
En ineens stond een kut Scania in de paard, terwijl ik verkeerdig voorrang had. En de vent in de beest zit erupt. Aan de kamerman die net voorrang. En dat had ik ook. En wat had je toen gedaan? Ha, dus ik uit die wagen, van mijn geweer, en ik loop door en ik zeg, godverdomme naar de kant, kerel. En toen? Boom. Kop van de hond. Vlogen al stuk, hè? Zo ver als ik kon skiën. En even open daar. Ja, die was weg. Maar goed. Ik nog eens slechter. Ik kom er binnen en ik vroeg, heb je ook al de schot op? Wat denkt je dat toch gebeurt? Vallen die me met 4 maanden aan? Nou, dan troffen ze toch de verkeerde, of nee? Wat voor allemaal, ik ga niet door. En als mam ging, dan vroeger nog altijd koude schotten laden. Geloof mij, die hebben ze daar echt niet. Oh, dat vind ik toch wel. De begrafenis van Henk was vrij simpel. De bestuurde hij in een hamer. En hij tummelde door mij de kist dicht. En die kist, dat was ik maar zo. Dus Henk zo dubbel gevouwen werd wel. En op een gegeven moment was die kist nog onder. Dus Ties en ik, allebei in touw, Ties door, ik he. En dat ging goed, werd wel. Nou, dat is weer verder. En toen ineens een slaagkeel, bang. En de loeg hing met zijn kist onder op de boom. Dat touw was de reinste kneuter die ooit gezien had. Wat wel, lak van 2,25. Ik weet nog goed dat ik vroeger al met Henk speelde. Hier en door, overal. Klinkers kan je grind. Wie groeide met alles. En had die draak. Maar goed, je werd alder en alder en alder. En opeens... mocht niet meer. Dan moet je niet meer spelen. Want dat is ieder volwassenen. En soms denkt hij, kos ik maar terug. Hey vleermoes! Hé? Het ligt mee! Je ziet toch die moedwurm die we gisteren een hond aan de grond gedrukt hebben, hè? Ja, problemen. Nou, ik moest flink in die remmen en nu zit ik toets met zo'n bier opgeschreven. Ja, dat is ook een probleem. Je jacht ik gewoon over in of zo'n bier. Kunnen je die wenkjes ook opblazen wie in de kwek voor ons? Oh, wie? Hé, kerel, panga. Heb nog wat keugel? Scherm de kop van een romp. Minimaal. Hé, kerel, een vindere kool. Pommel vol. En hoe wil je dat vanavond doen dan? Verdomme, wat zie je? Geet toch een misselijk wief. De ganse tijd zit achter mij in. Dank je. En wat doe je dan met daten? Of ga je er weer bij Barry zitten? Als je me niet bent, dat ik vanavond nog wat klaarmaak. De rommel vred ik toch niet. Steek toch. Weet je wel wie dat ik ben? Ik ben Maartje Hoebe! Van mijn broek is er dik! Godverdomme! Ja nou, ik zie de rennen van Sergeant Seagal. En een fruitcake! Ik trek op mijn noorkel! Dit is hartstikke doel.
gute Nacht, Freunde. Es wird Zeit für mich zu gehen. Was ich noch zu sagen hätte, dauert eine Zigarette.